Hij moet zitten natuurlijk. Tot we zitten. Want die kan je niet pakken natuurlijk. Ja. 21 vragen aan de televisieregisseur Erik de Vries. Mag ik u vragen hoe of het allemaal begonnen is? Als u moet vertellen over uw leven, wat zijn dan voor u de essentiële gebeurtenissen die uiteindelijk hebben geleid tot uw werk als regisseur? Waarvoor is het bedoeld? Gewoon voor ons. U krijgt het gewoon cadeau. Ik wil die cadeau hebben, ja. Ja. Goed. Dus hoe nou, jullie mogen het even van me lenen. Ga door. Ja? Ja, je moet je wel antwoorden. Oh, je bent net oefenen eigenlijk. Nee, helemaal niet. Of jullie over alle Oh, je kunt het al. Nou, verder maar. Ja. Nou is het begonnen, Erik. Oh. Dus mag ik u vragen hoe of het allemaal begonnen is? Hoe komt het dat u televisieregisseur bent geworden? Heeft u dat altijd willen worden? Zijn er gebeurtenissen geweest die ertoe geleid hebben? Maar dat komt waarschijnlijk A, omdat ik voor mijn eindexamen gezakt ben, het één keer echt moet overdoen en toen een 10 voor natuurkunde kreeg. Waardoor ik waarschijnlijk toch, neem ik aan, want het was iets heel bijzonders, in Eindhoven bij Philips aangenomen werd op een natuurkundig laboratorium. Ja. Waar ik onmiddellijk zenders mocht gaan bouwen. En wat mij betrof, ze ook onmiddellijk allemaal ging omroepen, wat niet de bedoeling was, maar dat deed ik dan in mijn vrije tijd. En dan kreeg ik ontvangstrapporten uit de hele wereld en dat vonden ze toch wel leuk. Waarop er toen plotseling in 1935 het eerste testpatroon ontstond vanuit een camera in het lab. En ik zei, kun je daar niet een leuke juffrouw voor laten zingen? Toen zei ze, oh ja, daar zie je niks aan. Ik zei, ja nee, maar andere mensen zien daar misschien iets aan. Toen zei ze, oh nee. Ik zei, nou, ik heb nog eens aangehouden. En toen kwam er, ik geloof zelfs koninklijk bezoek. En toen zei ze, zou je misschien toch nog iets van een programma kunnen doen? En toen hebben we juffrouw Speenhof, de dochter van de grote Speenhof, uit de administratie heb ik gehaald. En toen heb ik gezegd, zou jij, want Rolien komt met begeleiding van, ik weet niet eens meer wie, misschien wel Corlemer, iets willen zingen. En toen hebben we even geoefend. En toen hebben we dat laten zien. En dat was eigenlijk de eerste uitzending. En daarna zijn we doorgegaan met die uitzendingen. Bij elke demonstratie mocht ik weer een programma in elkaar zetten. En op een gegeven moment ging dat er zo leuk in, dat ze toen zeiden, nou willen we het ook verder laten zien. Want dit was alleen maar voor het lab en omgeving, desnoods. Maar er waren ook geen ontvangers. Toen hebben ze wat ontvangers gebouwd en toen hebben ze een echte zender er bovenop gezet op de toren. En toen hebben we steeds meer demonstraties gegeven. En toen was het intussen langzamerhand 1937 geworden. En toen, ja, dat was in 1935 begonnen. In
in 37 hebben we zelfs ontvangstproeven, hebben we demonstraties gegeven. Maar heel kort, dat is een veel te lang verhaal om te vertellen. Zo kort was het. In Groningen en daarna op de jaarbeurs in Utrecht. Daarna in Budapest. Daarna in Boekarest. Daarna in Belgrado. En toen begon de oorlog. Toen kreeg je de beroemde München kwestie. En dus toen dreigde er oorlog en werden we hals op kop teruggehaald. Die oorlog ging over, dat was dus 38. In 39 zouden we een nieuwe tour maken. Dat wil zeggen, we zouden de tour afmaken. We zouden naar Zagreb gaan, daarna Istanbul en daarna waarschijnlijk Zuid-Amerika. Gewoon voor demonstraties voor mensen op jaarbeurzen. Waar veel mensen bij elkaar kwamen voor other reasons. En dat is dus gelukt in Zagreb. En toen was het in september. En toen begon de oorlog echt. Toen moesten we hals over kop terug. Ik heb de hele karavaan nog terug kunnen krijgen via Frankrijk. Heel ingewikkeld. Maar in ieder geval, de karavaan en ik. En de ploeg van nog 3-4 mensen die de techniek deden. Want ik deed dus nu programmatisch eigenlijk alles. En ik maakte de programma's. En ik deed het camerawerk.